We zitten dus in de serie, laat je horen. En ik vroeg net aan de dames van Colin, laat je horen, dat was maar Mathilde zei net, ja maar Erel, dat is een groot deel, is nog niet terug. Dus die gaan we wel horen, maar volgende week. Zoiets. Dus oké, dat is helemaal goed. Volgende week, moederdag, laten de dames zeker van zich horen, daar twijfel ik niet aan. Dus in die serie, en we hebben het gehad over klein denken. Hoe het jou en mijn stem probeert klein te maken, probeert te verstommen. Hoe de vijand probeert de stem van de kerk te verstommen. Hoe triest is het als op dit moment in Sri Lanka kerken niet meer mogen samenkomen omdat ze geen grote groepen aandurven. De vijand probeert alles te doen om de stem van de kerk, de boodschap van de kerk te verstommen. Maar jij en ik worden uitgedaagd om daar niet in te stappen, om niet geïntimideerd te raken. Maar des te meer, ik heb gebeden voor Sri Lanka, de Heer, ik vind het een moeilijk gebed. Maar ik hoop dat de kerk des te meer op zal staan. En vrijmoedig zal verkondigen de boodschap die ze hebben. En wat ik zo zie op de filmpjes, doen ze dat ook tegen de verdrukking in. Wordt daar enorm, komen heel veel mensen... Heel veel mensen tot bekering. En het tweede waar we het over gehad hebben is leven vol van spijt. Waar mensen zo vol spijt zitten. Steeds maar achterom kijken. En oh, had ik maar zus en had ik maar zo. Mijn moeder zei altijd, als hadden komt, dan is... Ken je die nog? Ja, dan moet ik altijd naar de wat oudere kijken. Dan is hebben te laat. Ja, dat is waar. Als hadden komt, is hebben te laat. Als je zit na te denken over, oh, hadden we maar. Ja, dan ben je... Nee, je toekomst, je hoop ligt in je toekomst. En spijt maakt alleen maar alles kleiner, maar hoop en geloof en verwachting maakt je leven groter. En vandaag gaan we het hebben over onverschilligheid, over verschil maken. En ik, in de voorbereidingen van de Bijbel, van dit woord, ik wil zeggen Bijbelstudie, bijna wel, was ik verrast hoeveel Bijbelteksten erover zijn en ook hoe krachtig de Heer ons waarschuwt tegen onverschilligheid. Hoe het zo ons mat maakt en op een zijspoor zet. Mag ik het zo zeggen? Onverschilligheid naar God toe, naar de kerk toe, naar mensen toe. Zet je op een zijspoor van alles wat God voor je heeft. We gaan kijken naar een aantal teksten daar. Ik kan me nog herinneren een tijd geleden. Ik heb het wel eens vaker verteld, maar het heeft op de een of andere manier grote indruk gemaakt. Ik was student, ik was in Utrecht in een nieuwe, redelijk nieuwe kerk. Ze hadden onder 100 mensen ongeveer in een nieuwbouwwijk. Daar waren we deel van. En ik heb wel eens verteld, ik heb alles gedaan daar. Ik was worshipcoördinator, zoals Laurens hier is. Ik was worshipleider, ik was connectgroepleider, ik was dansgroepleider. Dat kan je wel zien, toch? Het is nog steeds wel... Joshua zei, pa, doe dan maar een dik ding eroverheen, dan valt het niet zo op. Dat. We hebben een stijl tip. En dat moet een beetje weet je wel zo. Anyways, in die tijd dat ik Mathilde leren kennen. Dus we waren enthousiast met de Heer om dienen. Maar ik zei tegen de voorganger, anything. Maar, jonge mensen, mag ik je iets vragen? God heeft een droom, God heeft een... Maar waarom zeg je niet gewoon anything? Wat kan ik doen? Anything. Ik deed echt ongeveer bijna alles. Behalve voorganger zijn, maar verder... En het heeft mij zo geholpen om de kerk te leren kennen, het hele kerkgebeuren en mezelf te leren kennen. Oh man, dan komt er onzekerheid naar boven en afwijzing, al die dingen, al die troep komt naar boven als je wat gaat doen voor de Heer. Ja. Dat is bevrijdend. Ik heb je dat wel eens verteld, toch? Erold, mijn voorganger, hield van mij. Edu heette die, Eduard. Erold, jij straalt helemaal afwijzing uit. Ik kan het beter maar gewoon tegen je zeggen. De manier waarop je kijkt, loopt, praat, je oogopslag, alles is wijs mij maar af. En toen liep hij weg. Wat is het antwoord? Erold, het antwoord is Jezus. Ja, natuurlijk. Nee, natuurlijk, dat had ik kunnen weten. Ja. Maar daar ga je doorheen als je de Heer gaat dienen. Als je wat gaat doen in een team, als je je handjes laat wapperen, zegt anything. Kan ik dat? Weet ik veel. We beginnen voor allereerste keer connectgroepen beginnen. Wat is een connectgroep? De huisgroep heette toen nog geen idee. Ze zitten in een huis, dat is een groep, neem ik aan. Dat is... En dan moest ik leiden. Een stelletje ongemotiveerd. Sorry, maar ik had geen leuke huisgroep. Mathilde weet dat nog. Die kwam een keer op visite. En we hadden nog geen verkering. En zei, oh Heer, hij probeert het zo goed. Geef hem een vrouw die hem gaat helpen. Echt waar. 2 jaar later gingen we trouwen. Wat gebeurde er in de 2 jaar? Weet ik niet. Van alles. Hier was Chris, een student, medestudent en een vriend. Ik noemde hem een van mijn vrienden.
En de voorganger komt naar ons toe. Aan het begin van de dienst, we huurden een zaaltje. En hij zei, kunnen jullie de stoelen helpen klaarzetten? Ik zeg, tuurlijk, anything. Dus ik ging stoelen klaarzetten. En na een paar minuten zie ik Chris staan, onbewogen. Als een heipaal die nog dieper de grond in wil, zoiets. En ik zeg tegen Chris, waarom help je niet mee? Hij zei, het interesseert me eerlijk gezegd eigenlijk helemaal niks. Ik ben niet gekomen stoelen klaar te zetten. Onverschilligheid. Ten top. En er gebeurde iets in mijn denken vanaf dat moment. Heer, o Heer, help mij. Oh, dat gebed mag je niet. Dat ik niet als hij. Dat mag je niet meer, mag je niet meer. Help mij, Heer. Om vol passie te blijven voor u. Laat ik het zo maar zeggen. Ik bad waarschijnlijk ietsje minder christelijk dan dat. Maar zo zou ik het nu bidden. Maar ik schrok ervan. En ik ging er later ook in met hem over hebben. Hij zei, ja, het interesseert me gewoon niet. Er zijn nog mensen, doet me helemaal niks. Dat is precies wat onverschilligheid doet. Het doet je niks meer. Je hart is koud, niks beweegt je meer. Sommige mensen zijn niet met een schietgeweer in beweging te krijgen voor Jezus. Er is niks raakt je meer, niks voedt je meer. Als je hier in de kerk komt, de worship, daarbinnen raakt je niet meer. Het woord raakt je niet meer. Er is onverschilligheid. Er zijn mensen in nood, er is een team die op jou wacht, wist je dat? Er is een team die op jou wacht en sommigen hebben je aangekeken, sommigen hebben smekend. En het raakt hier niet, het onverschillig, geen tijd, geen zin, waarom zou ik? En de Heer heeft een paar uitdagingen voor jou en mij. Ik zeg het niet met veroordeling, want ik vertel je, toen ik dit zat voor te bereiden, schrok ik een klein beetje van mezelf. Over mijn onverschilligheid en hoe snel dat erin glijdt. Hoe snel je afglijdt. Dus we zijn hier om elkaar te bemoedigen vandaag. Te bemoedigen. Dus we gaan kijken naar een paar teksten daarover. Spreuken 1 vers 32. De zorgeloosheid van de dwaas zal hem te gronden richten. In het Engels staat er de complacency. Of the fools will destroy them. De gemakzucht, onverschillig. Ik vind het allemaal wel prima. Ik heb mijn huisje, boompje, beestje. Ik vind het wel best. Will destroy them. Het zal je uiteindelijk vernietigen. Zeg. De Bijbel is vrij sterk. Zet je maar schrap, doe de seatbelts maar aan als je een paar stevige, lekkere, uitdagende teksten naar je hoofd... Hoe zeg je dat? Voor ik verder ga, disclaimer. Ik zit ook op die stoel daar naast Jan Harm te luisteren naar die preek. Ik heb het net zo hard nodig als iedereen hier. Niet denken dat ik daar... Maar ik wil elkaar bemoedigen. Het raakt je niet meer, het laat je koud, dat is precies wat onverschillig. Het laat me allemaal een beetje koud. Ik kom hier al een tijd, ik ben al een tijd met het geloof bezig, maar dat raakt me niet meer zo. Het laat me allemaal een beetje koud. Hey broer, zus, ga terug naar je eerste liefde. En je eerste liefde is niet de kerk, de eerste liefde is Jezus zelf. Ga terug naar hem, zeg Heer, ik weet niet wat er gebeurt van binnen, maar het is een beetje koud allemaal. En wilt u dat vuur weer aanstoken, het vuur van de Heilige Geest. Geef me een beetje passie, geef me een paar tranen. Mag ik daar iets over zeggen? De dienst gaat uitlopen, is dat oké? Wij hadden een avond gehad, sommigen van jullie, Joël, waar zit Joël? Jij kent dit nog uit die oude tijd. We hadden avonden op het Centraal Station, wie was daar bij het Centraal Station? Avond sommigen. We gingen de spullen terugbrengen, geluidsspullen. En we reden langs de Asta-bioscoop. Toen nog was het een Asta-discotheek, Asta. S'nachts om 1 uur in de stromende regen stonden er 200 tieners te wachten buiten. Om 1 uur s'nachts. Wij hadden een zielig, mislukt avondje gehad met een paar mensen. Alles opgebouwd, afgebroken weer. Moest alle equipment, alle spullen, geluid enzovoort, moest weer terug worden gebracht. En we hadden het allemaal teruggebracht en we waren op weg naar huis. En ik vroeg aan degene die met mij mee reed. Ik zei, wat gebeurt daar? Hij zei, pastor, dat wilt u niet weten. Daar gebeurt alles wat God verboden heeft. Op dat podium daarbinnen. Een van de meest duistere discotheken van Den Haag. Ik zeg, en daar staan ze voor in de rij. Ja. En dat kan wel een paar uur duren. De laatste die in de rij staat daar, dat kan wel 2 uur duren voordat die binnen staat. Dat was 1 uur s'nachts, in de regen, meiden met hele korte rokjes. Toen ben ik naar huis gegaan en ik zei, Heer, als mij dit niet raakt, wat heb ik dan te brengen? Ik heb gebeden, ik heb gesmeekt om letterlijke tranen. Ik wil kunnen huilen. Ik wil niet onverschillig zijn. Dat wij met al onze inspanningen een zielig hoopje christenen niet vooruit te branden waren. En dan staan er daar 200 in de stromende regen, in de kou, te wachten op.
En ik heb de tranen gekregen. Mijn ouders, mijn schoonouders hadden nog een appartementje toen in Leerdam. Wij woonden al in Den Haag. Ik ben op mijn knieën gegaan in Leerdam. Wat ik nu in Vaals doe, deed ik toen daar in Leerdam, in dat appartementje. En ik heb gezegd, Heer, ik wil kunnen huilen. Letterlijke tranen. Geef me tranen. Ik had een preek gehoord over een jeugdleider in Amerika. I'll give you something to cry about. Als je goed Engels kent, dan begrijp je de woordspeling. En ik raakte zo bewogen. En lieve mensen, God deed een wonder. De discotheek werd gesloten. Jarenlang dicht geweest, de Astabioscoop, weet je nog? Jarenlang dicht geweest. Nu is het een casino. Dat is ook weer twijfelachtig, maar beter dat dan 200 tieners in de stromende regen die alleen maar door ellende worden meegevoerd. Soms moet je bidden, Heer, maak mijn hart zacht. Doe iets in mij. Heer, ik moet naar mijn boodschap. Wie zijn Spreuken 21 vers 13. Wie zijn oor gesloten houdt voor de hulpgeroep van de geringe, zal als hij zelf roept geen antwoord ontvangen. Sterke teksten. De Heer zegt, als jij je ogen dicht doet, onverschillig voor de geringe, dat is niet alleen compassion. Hier zijn soms mensen in nood. Hier is misschien een team in nood en vraagt jouw hulp. Niet alleen maar denken aan de zending en ik geef al een tientje aan Open Doors of zo. Dit komt veel dichterbij dan we soms denken. In het boek staan een aantal hele duidelijke teksten, uitdagend. Ezechiël 16 vers 49. Als je thuis zit mee te kijken, als je nog niet uitgeswitcht bent. Succes, digitale community. In het boek De Zonde van uw zuster Sodom. Als je zou denken, als je zou vragen mensen, wat deed Sodom en Gomorra? Weet je, dat ken je wel. Wat deden die nou verkeerd? Er komt een hele lijst van duistere dingen die ze deden. Het zal je verrassen wat de bron daarvan was. Lees er maar mee. Het was arrogantie, vraatzucht, lekker eten en onverschilligheid. Gewoon onverschilligheid. Terwijl buiten haar deuren de armen en de behoeftigen gebrek leden zonder dat ze hielp. Wist je dat? Een van de ernstigste dingen die Sodom en Gomorra was hun absolute onverschilligheid. Ze aten en ze dronken en ze waren vrolijk. En er waren mensen in nood vlakbij hun stad en ze keken er niet naar om. Wist je dat dat een van de grootste zondes was van Sodom en Gomorra? In Markus 7 vers 23 staat, hij, de Heere Jezus, ging verder. Je wordt onrein door wat je denkt. Dit ging over handen wassen en zo moeten we onze handen wassen. De Heer zei, kom onrein. Ik zal je vertellen over reinheid en onreinheid. Het zit in je denken. Uit je innerlijk, je hart komen slechte gedachten voort. En dan moet je kijken naar het rijtje. Hoererij, diefstal, moord, dat schrikken we allemaal. Overspel, hebzucht, kwaadaardigheid, bedrog, losbandigheid, jaloezie, gevloek, hoogmoed, onverschilligheid. En zo meer. Had je gedacht dat dat in dat rijtje zou staan? Ik zou denken, ja, moord is vreselijk natuurlijk. En overspel en al die dingen. Maar onverschilligheid. Het staat in hetzelfde rijtje. De Heer zegt, dat komt uit een slecht hart. Psalm 25 vers 2. Niemand die in God gelooft en op hem vertrouwt, zal in hem teleurgesteld worden. Mooie tekst. Mooie getuigenis van Ingrid. Ongelooflijk wat de Heer gedaan heeft voor jullie zoontje. Maar zij die zich onverschillig van u afkeren, zullen de nederlaag leiden. De Heer weet dat als jij je afkeert in onverschilligheid, gaat dat met jou niet goed. Je komt niet in je bestemming. Je komt niet in de beloftes die God voor je heeft. God kan de zegeningen die hij jou wil geven niet kwijt. Er komt verdriet, er komt depressiviteit, er komt hopeloosheid. En het is een spiraal naar beneden. Het is een spiraal naar beneden. De Heer zegt, ik heb een antwoord voor je. Zo heb ik je niet gemaakt. In Markus 3 vers 3, dat is een tekst die mij raakte. De Heere Jezus riep de mannen voor. Dit was in de Sabbat en deze man had een verschrompelde hand. Dat was helemaal verschrompelde hand. Mag men op de Sabbat iemand helpen, vroeg hij aan de fariseeën, of moet men hem in de kou laten staan? Het boek is een hele mooie vertaling wat dat betreft. Is het een dag om mensen te redden of om te doden? En dan moet je goed kijken wat er staat. Maar ze zeiden niets. Laat je horen. Hier waren mensen die zeiden dat ze geloofden in God. De fariseeën. Dat ze God kenden als niemand anders. En toen de Heer hem een vraag stelde. Mag ik deze man genezen? Hij heeft een verschrompelde hand. Op de Sabbat. Ze zeiden niks. Dat is precies wat onverschilligheid doet. Er is een heleboel in hun denken. Over kritiek. En oh, gaat hij dat doen? Dan kunnen we hem aanklagen. Hij mag niet genezen op de Sabbat. Dat is het enige waar ze aan denken. En ze zeggen niks. Onverschilligheid neemt je stem weg. Je hebt niks meer te zeggen. Niks meer te zeggen.
En dan moet je kijken hoe de Heer erop reageert. Ze zeiden niks. Jezus keek boos om zich heen. Omdat ze zo hard en onverschillig waren. En het deed hem pijn. Toen ik dit las, heb ik gebeden, Heer, meer dan eens. Ik ben hier 2 weken mee bezig geweest. Heer, hoe vaak heb ik u niet pijn gedaan door mijn onverschilligheid? Door gewoon iets wat me niet raakte, niet mee bezig. Heer, maak mijn hart zacht. En laat me bewogen worden door wat u beweegt. Laat me, Heer, uw liefde, uw passie, geef me iets daarvan. Iets meer, steeds iets meer. Tegen de ongelukkige man, je snapt het al, zegt hij, wees genezen. En dan gaan de fariseeën weg en dan zeggen, hoe kunnen we deze man gevangen nemen? Het deed hem pijn. Onverschilligheid neemt je stem weg. Hier staat het letterlijk, ze zeiden niks meer. Een paar kenmerken van onverschilligheid. 3, eentje is tevreden zijn met hoe dingen nu zijn. Ik vind het allemaal wel best zo. Ik vind het allemaal wel best, prima. Laat een ander nou maar eens een keer. Gewoon met hoe mijn huwelijk en mijn... Het staat stil. Het beweegt niet meer. De status quo, je vindt het allemaal wel best. Nummer 2, afwijzing over hoe dingen zou kunnen gaan. De onverschilligheid neemt je droom weg. Er is geen droom, geen visie als er onverschilligheid is. Die twee gaan niet hand in hand. Want een droom, een visie, iets wat God op je hart legt, komt uit bewogenheid. Het komt uit iets wat je raakt, uit iets wat je wil veranderen. Je ziet iets, je denkt, Heer, we moeten iets doen, we kunnen iets doen. We kunnen niet alles doen, maar we kunnen wel iets doen, Heer. Inspireer ons, leid ons. En nummer 3, het is een energievretende, houding verstorende, hersenen stopzettende gemakzucht. Onverschilligheid is een en al gemakzucht. Ik vind allemaal wel best. In je carrière, in je... En de Heer, God, we dienen een goede God. Hij heeft zoveel meer voor jou en voor mij. In je huwelijk, in je relaties, in je vriendschappen, in je connectgroep, in je team, hier in de kerk. Hij heeft zoveel meer voor jou en mij. God is goed. Hij wil zoveel meer geven. En daarom haat hij onverschilligheid. Dan zegt hij, ik heb nog zoveel meer voor je. Laat me je gebruiken. God haat onverschilligheid. Een paar punten daar nog over. In Openbaringen 3, vers 14, dat stukje, heb je vast ons gelezen over Laodicea, de kerk daar. En dan staat er dicht, zegt de amen, de getrouwe, waarachtige getuigen. Het begin van de schepping van God. Ik weet uw werken, dat je niet koud bent en niet heet. Was je maar koud of heet? Maar zo dan, omdat je niet lauw bent, niet koud, niet heet, zal ik u uit mijn mond spugen. Dat is sterke taal. Dat is hele sterke taal. Heel eerlijk gezegd had ik zulke taal niet verwacht van Jezus zelf. Maar hij zegt het. Je bent niet koud, je bent niet heet, je bent lauw. Alles maar een beetje gaat wel, we zien wel, we kijken nog een keer. Je bent lauw. Omdat je zegt, ik ben rijk en ik heb me verrijkt, heb aan niets gebrek. En dat je weet niet dat je ellendig bent en arm en blind en naakt. De mensen zeiden daar, de gemeente daar zeiden, joh, het gaat al best zo. We hebben een leuk gebouwtje. We hebben nog een poniempje erbij, een dingetje bij getimmerd. Zo mooi, allemaal wel prima. Ik hoop niet dat we zo denken. Ik hoop niet dat we zo denken. Ik hoop niet dat je zegt, ik vind het wel best, ik ga eventjes achterover leunen. Zo wil ik niet leven. En dan staat er, alle die ik lief heb, bestraf ik en tuchtig ik, wees dan ijverig en bekeer u. Zegt de Heer. En dan staat er dit, die tekst, dan ademen we weer opgelucht. Oh, gelukkig, ja, dat stond er gelukkig ook bij. Zie, ik sta aan de deur en ik klop. Indien iemand naar mijn stem hoort en de deur opent, ik zal bij hem binnenkomen en maaltijd met hem houden en hij met mij. Zelfs hier is er niet de veroordeling. Wel van, hé mensen, dit heb ik tegen je, maar bekeer je. En dan sta ik klaar om je te ontvangen. De Heer staat aan de deur te kloppen. Soms staat hij aan mijn deur te kloppen. Eerlijk, ik wil even met je praten over onverschilligheid. Ik wil dat jou dit raakt. Ik wil dat je, wat voor mij belangrijk is, voor jou belangrijk is. Zo, oh ja, sorry Heer. Vergeef me. En dan gaat de deur open en Jezus is in je hart en hij heeft maat. Welke maaltijd denk je dat dat is? De maaltijd van de Heer. Waar vrijheid is, waar vergeving is, waar nieuw leven is. Ja toch? God haat onverschilligheid. In Romeinen 9 vers 13. Jacob heb ik lief gehad, maar Esau heb ik gehaat. Het staat in je Bijbel. God, wat haatte hij? Hij representeerde, wat hij representeerde bij het eerstgeboorterecht. Laten we nog even lezen voor, hoe was het ook weer precies? Genesis 25. Vers 34, toen gaf Jacob aan Esau brood en het linzengerecht. Hij at en hij dronk en stond op en ging heen. En zo verachtte Esau het eerstgeboorterecht.
Misschien weet je nog, hij kwam terug van jagen. En hij zei, ik heb honger. Hij zei tegen zijn broer, geef me te eten van dat spul daar. Ik ga dood. Hij ging niet dood, hij was een beetje hongerig. Beetje overdreven. En zijn broer zegt, Jacob, geef me je eerstgeboorterecht. Dan geef ik jou mijn soep. En als je denkt, wat, dat is toch geen... Maar hij deed het. En je zo zegt, ach, wat heb ik aan een eerstgeboorterecht? Iedereen wordt geboren en iedereen sterft weer. En wat heb ik er allemaal aan? Hier is het, geef mij dat eten. En de Heer haatte dat. Alles wat met het eerstgeboorterecht te maken had, de zegeningen, de voorrecht, de gunst van God op je leven, de plannen die hij heeft met je. Dat hij dat zo makkelijk opzij legde. Jij en ik, wij zijn gemaakt door God en we zijn gemaakt voor God. Hij heeft een plan met je leven. Hij wil je gebruiken, hij wil je vullen met zijn Heilige Geest. En hij wil je gebruiken, hij wil niet dat je onverschillig bent, maar dat we een verschil maken. Jij en ik en wij als kerk, jouw connectgroep, niet onverschillig, maar een verschil maken. Je team, niet onverschillig, maar een verschil maken. Zo belangrijk, zo mooi. Onverschilligheid wil het makkelijk. Nummer 2, Lucas 12, vers 18. Daar is deze man die zegt, dit ga ik doen. Ik ga mijn schuren afbreken, een grotere schuren bouwen. En dan zal ik al het koren en al mijn goederen opslaan. En ik zal tot mijn ziel zeggen, ziel, je hebt veel spul opgeslagen voor vele jaren. Houd rust, eet, drink en wees vrolijk. Ziel, neem het makkelijk. Doe rustig aan, je hebt je best gedaan. Onverschilligheid. En je kent misschien het verhaal verder dat de Heer zei, dwaas. Vannacht eis ik je ziel. Kom je voor mijn troon. En wat ga je dan zeggen? Ik heb het in eerste dienst ook gezegd. Wij gaan soms in januari als het kan gaan we naar Gran Canaria. 2 weken. En daar zitten mensen die, verder met alle respect hoor, maar er zitten mensen die daar gewoon 4, 5, 6 maanden zitten. Hele overwinteren. Vaak wat oudere mensen hebben hun bedrijf verkocht enzovoort. En die zitten daar. Dus ik zei tegen Mathilde, lijkt me ook wel wat. Halfjaartje Gran Canaria, kunnen we niet... We zijn meteen, nee, we hebben niks met jouw bestemming te maken. Je hebt een roeping op je leven. Oh ja, dat is waar, ja. Dus 2 weken en dan gaan we weer. We gaan weer naar huis. Maar ik heb me wel eens afgevraagd. We komen daar nu een paar jaar. En dan zie je bepaalde mensen steeds terug. In dat park waar wij zitten. En dan denk ik wel eens... Met alle respect, het zonnetje is lekker hoor. Maar worden jullie dat nou nooit eens zat? 5 maanden lang, elke dag, in jezelfde tuintje en hetzelfde zwembadje en hetzelfde winkeltje waar je boodschapjes gaat doen en dezelfde boulevard waar je een biertje gaat halen. En ik hou van boulevard en ik hou van de zon. Oh. Er is, weet je, God heeft zoveel meer. God heeft zoveel meer. Ik ben zo dankbaar dat de Heer een roeping op mijn leven heeft gegeven. Een doel om voor te leven. Iets wat vervulling geeft. De Heer aan het eind van de dag, dank u wel dat u door me heen heeft gewerkt. Dat iets mocht betekenen voor iemand. Er is 1 voorganger, die was slimmer dan ik. Zijn naam is Bart. Bart nog iets. Volgens mij zat hij in Gouda. Die ging met pensioen. En die ging naar Zuid-Spanje. De kust van Zuid-Spanje. En daar werd hij interim voorganger. Dus elk half jaar is die voorganger daar. Elke zondag houdt hij diensten voor de toeristen. Dus ik zei tegen hem, dat doe je slim. Maar nee, geen conclusies trekken, dames en heren. Geen conclusies. Ik ben nog maar 55. Ik ga helemaal nergens heen hier. Wees nooit jaloers. Het is zo belangrijk om tegen elkaar te zeggen. Wees nooit jaloers op mensen die kiezen voor de makkelijke weg. Wees nooit jaloers van mensen in de kerk van de Heere Jezus die kiezen voor de makkelijke weg. Ik ben trots en dankbaar, bijvoorbeeld voor het team wat hier achter mij staat. Voor de mensen in de control room, voor alle kinderwerkers. Voor al die mensen in de catering teams. Dat ze niet kiezen voor de makkelijke weg. Voor het gemak. Maar ons dienen. Elke zondag weer. Om een welkom thuis te maken met elkaar. Zodat we mensen thuis mogen zien komen met de Heer. Wees nooit jaloers. Als je op je werk, je collega's. En ik ken het, ik heb bijna 10 jaar op kantoor gewerkt. Ik weet hoe dat. Die ging, ik zal eens kijken vanavond of het wat op tv is. Ja, het was nog geen Netflix. We hadden Nederland 1, Nederland 2, Nederland 3. Weet je wel? Toen kwam Veronica erbij.
De piratenzender van de boot. Wie weet waar ik het over heb. De piratenzender, Veronica. Nu zit je Netflix en al die, dat hadden we toen niet. Dus we hoorden toen nog regelmatig, dat zou je nu niet meer horen. Ja, er is niks op tv vanavond. Oudere mensen weten wat ik zei, dus op kantoor. Er was niks op tv. Dat was hun grootste uitdaging, grootste probleem, grootste frustratie. Er is helemaal niks op tv vanavond. En ik dacht werkelijk, ik zit 5 avonden in de week in de kerk. Want ik deed al die dingen die ik net deed, dansgroep, alles wat ik deed. En ik had Mathilde, met daten. Dus ik was druk. Wees nooit jaloers op mensen die kiezen voor de makkelijke weg. Als jij denkt, oké, ik ga vanavond naar mijn team. Ik ga van de week naar mijn connectgroep. Ik dien de Heer. Wees nooit jaloers op mensen die de makkelijke weg kiezen. Moet ik daar meer over zeggen? Nee toch? Heb je wel eens een welbedoelend christen meegemaakt? Die zegt, doe jij niet een beetje veel? Nou, in verhouding met jou wel, ja. Oh, sorry. Nou, dus... Anyway, volgende punt. Ik moet opschieten met mijn... Ja. Onverschilligheid voelt niks, nummer 3. Het voelt niks meer. Het beweegt je niet. De nood in de wereld. De nood in de kerk. Het bouwen. Sommige mensen zijn zo gepassioneerd. Het bouwen van Gods huis. En jij denkt... Man, wat maak je toch druk? Je voelt niks meer. Niet vooruit te branden. Dat is niet de taal van een christen. Dat is niet de taal van de tweede dienst. Nee. Ook niet van de eerste dienst. Kan je geruststellen. Het voelt niks meer. Toen de Heer Jezus, hij werd bewogen. Hij huilde. Er staat, wek de gaven die God in je gelegd heeft. Wek de gaven op. Er staat, er was grote vreugde in de stad. Er was emotie. Er was emotie, er was vreugde. Er gebeurde wat. Stel je voor, je wordt wakker in een ziekenhuis. Ik heb het meegemaakt met heel veel pijn aan je been. Na een ongeluk. Dat is erg. Niemand wil pijn lijden. Maar beter dat. Dan wanneer je wakker wordt in een ziekenhuis en je voelt helemaal geen been meer. Beter de pijn. Beter de emotie van de pijn. Dan de onverschilligheid. Stel je voor, je loopt de keuken binnen thuis. En de borden vliegen naar je hoofd. Er vliegt allerlei bestek door de keuken heen. Naar jou toegeworpen, dan heb je een probleem. Dat is niet goed. Dat is niet goed. Niet goed. Misschien heb je een grote fout gemaakt. Misschien heb je verkeerde dingen gedaan. En misschien verdien je dit allemaal. Maar weet je wat nog erger is? Als jouw partner zou zeggen, joh, maakt het uit. Laten we vrienden zijn. Zo is het leven. We zien wel. Vrienden. Vrienden. Beter de emotie van pijn, de emotie van doordouw, de emotie van... Als jij de Heer gaat dienen in een team, dan komt er afwijzing, komen moeilijke mensen, dan komt een dikke e-mail die ergens niet meer eens en jij denkt, wat moet ik hier nou mee? En dus dat gebaar gebeurt allemaal aan de Heer, zuivert je hart. Beter die pijn dan de absolute emotieloosheid, gevoelloosheid van onverschilligheid. Ja toch? En dit heb ik echt 100 keer, 1000 keer tegen mezelf moeten zeggen. Ik ga liever door de pijn heen nu, dan, wat is mijn alternatief? Terugtrekken in onverschilligheid. Zo wil ik niet eindigen. Zo wil ik niet eindigen. Onverschilligheid voelt niks meer. De Heer Jezus werd bewogen. Hij zei niet halverwege, nou moet je horen jongens. Ik heb nou een paar hele goede preken gehouden. Ik heb een heleboel mensen genezen. Ik heb wonderen gedaan. Ik ben van stad naar stad getrokken. Ik vind het wel best zo. Nu geef ik mijn postje. Ik geef een stokje even over. Alle mooie woorden die we ervoor hebben. Maar jij en ik waren nooit gered als hij dat had gezegd. We zijn zo dankbaar dat hij niet onverschillig werd. Ook niet op het allerlaatste moment dat hij bloed, zweet en tranen bad. Niet mijn wil, Heer. Zijn vlees schreeuwde het uit. Ga je dit nou echt doen? Kunnen we niet een beetje de easy road nemen hier? Maar hij bad met zijn spirit, Heer, uw wil geschieden. En laten we de Heer altijd dankbaar zijn daarvoor. Onverschilligheid, punt 4, doet zijn mond niet open. Spreuken 31. Doe uw mond open ter baten van de stommen. Ten behoeve van het recht van alle die wegkwijnen. Open je mond, oordeel rechtvaardig. Verschaf de verdrukte en nooddruftige recht. Onverschilligheid, zegt, kan me niet schelen. Het zal me wel. Toen ik voorganger werd,
Dat is het leuke van de tweede dienst. We krijgen wat achtergrondverhalen. Toen was er een andere voorganger die zei, Erel, ik wil je even een waarschuwing geven. Vanaf nu krijg je allemaal bedelbrieven. De ene organisatie naar de andere. Ze weten je allemaal te vinden. Ik zou zeggen, ongeopend de brullenbak in. Daar kunnen we allemaal niet aan beginnen. Letterlijk tegen me gezegd. Ze weten je te vinden als voorganger. Kunt u me helpen? Kunt de kerk me helpen? Kan de kerk me helpen? En ik dacht, ja, maar de ondertoon. Begrijp wat ik bedoel? De ondertoon. Nee, ik wil opstaan voor wat we vandaag gedaan hebben. Voor degenen die onze hulp nodig hebben. Onverschilligheid, zegt het raakt me allemaal niet meer. Het kan me niet zo heel veel meer schelen. Laten we bidden voor passie. We sluiten af met Hebreeën 12 vers 2. Want dat is Gods antwoord erop. Passie. De eerste liefde voor Jezus terug. Open je hart, open je deur, openbaring. Heer, kom in mijn leven opnieuw met meer passie en meer van de Heilige Geest, meer van uw vuur. Wakker de gaven in mij aan, Heer, die u me gegeven heeft. Hebreeën 12 vers 2 uit het boek. Daarmee moeten we blijven kijken naar Jezus die ons de weg wijst. Hij is het doel van ons geloof. Hij kon zich aan het kruis laten slaan en de schande negeren, omdat hij wist welke blijdschap hem te wachten stond. Dat is heel wonderlijk wat daar staat. Want die blijdschap, dat ben jij en ik. De redding van jou en mijn ziel was de blijdschap die voor hem lag. En hoewel het hem alles kostte, was er iets in hem die zei, ik doe dit graag voor jou, voor mij. Absoluut het tegenovergestelde van onverschilligheid. En nu zit hij aan de rechterzijde van de troon van God. En denk aan hem die zoveel heeft doorstaan. Zodat je niet afzwakt of onverschillig wordt. Laten we de Heer dienen. Laten we God dienen en mensen liefhebben met passie. En nogmaals, ik hoop niet dat er iets van veroordeling. Ik zit ook in die stoel net als iedereen. Te luisteren naar dit woord van de Heer. De Heer, help mij om die passie, die eerste die om het aan te wakkeren. Raak mij met de dingen die u raakt. Maak voor mij belangrijk de dingen die voor u belangrijk zijn. En er is een geweldige vervulling in dat. Als je begint te zien dat de Heer door je heen werkt, dat je iets betekent voor een ander. En het is niet altijd allemaal heel erg moeilijk. Eén glimlach kan iemands dag veranderen. Eén schouderklop, één hand van, joh, hoe is het met je? Ik denk aan je. Kan iemands dag opfleuren. Het hoeft niet allemaal heel ingewikkeld en groot te zijn. Maar het is veel meer dat we niet meer onverschillig zijn. Maar een verschil willen maken. In Jezus' naam. Laten we gaan staan. Ik heb het gevoel dat we iets gaan doen met worship. Een mooi nummer. Heb je een mooi nummer? Iets wat hierbij past. Ik heb het jullie niet gevraagd, maar Heer, we willen u danken. Dat u niet komt met veroordeling, ook vandaag niet. Maar dat u zegt, ik klop aan de deur van je hart. En wij allemaal zeggen, Heer, kom en wees welkom. Vergeef ons onze onverschilligheid. Misschien naar onze partner toe. Misschien naar onze kinderen toe. Misschien naar de kerk. Misschien naar de wereld rondom ons. Heer, herstel de passie van de Heilige Geest in ons allemaal. Breng ons terug naar de eerste liefde, onze Heere Jezus. Dat we dankbaar zullen zijn, vol dankbaarheid voor de bevrijder die u bent. Heer, vul ons met uw passie. Als we een momentje worship doen, een moment zachtjes zingen, breng de dingen bij de Heer waarvan je denkt, Heer, ja, dat heeft me koud gemaakt, dat raakte me niet meer. Maar Heer, maak mijn hart zacht. In het Oude Testament zei de profeet al, ik zal je een hart van vlees geven. Een hart van vlees. En ik zal mijn wetten op je hart schrijven. Ontvang de Heilige Geest. Laat hem je aanraken en opnieuw bemoedigen. In Jezus' naam.